En super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe Star Stable video. En het is weer woensdag, dus dat betekent dat er een nieuwe update is uitgekomen. En ik heb echt super veel zin in deze update, want er is namelijk een nieuwe race uitgekomen. En deze race is uitgekomen in een heel vernieuwd gebied, namelijk de boerderij van Marley. En ik heb ook nog een heel leuk nieuwtje, want over 2 weken komen er nieuwe paarden op Star Stable. En ik heb al een spoiler daarvan voor jullie. En ook al hoeveel ze gaan kosten en waar je ze kan kopen in Star Stable. Dus een hele leuke spoiler. Dus oké, heb je zin in deze video? Doe dan een duimpje omhoog. Want volgens mij is die niet meer blauw. Dus doe maar een duimpje omhoog. Ik weet niet welke kleur die is. En dan gaan we gauw beginnen. En ik zit vandaag op Sparkle. En Sparkle die heb ik 2 weken geleden gekocht. Ja, volgens mij is het alweer 2 weken. Die video vonden jullie echt super leuk. Die is echt best wel vaak bekeken. Maar vorige week had ik de update niet opgenomen. Want toen kon ik de update... Doet Star Stable geluid nou wel? Ik hoor helemaal geen geluid. Oh ja, het staat heel zacht. Oké, geen muziek of zo. Maar vorige week kon ik de Star Stable update niet opnemen omdat ik aan het werk was. Voor mijn andere werk, Dierenpark Amersfoort, moest ik filmen, opnames doen en zo. Dus ja, toen kon ik geen update opnemen. Maar dat vind ik eigenlijk niet zo erg. Want de update van vandaag, ik zei het net al, is dus een nieuwe race. En die nieuwe race is uitgekomen bij de boerderij van Marley. En de boerderij van Marley, die is vorige week vernieuwd. Dus vandaag is het eigenlijk gewoon een mega update. Want ik ga voor het eerst kijken bij de nieuwe boerderij. Die moet hier ergens zijn. Er zitten hier zoveel icoontjes dat ik niet eens meer zie waar het zit. En we gaan dus de nieuwe race uittesten. En ja, dat is een best wel een nieuwe race. Want er zit ook iets met aardappelen, aardappelhindernissen. Ja, echt super raar. Oh, hier is het. Ah, ik ben nog super benieuwd. En verder zijn de Welsh ponies zijn afgeprijsd. En is er nog een nieuw tuig te koop hier in Marley's boerderij. Dus ik ben heel benieuwd. Laten we eens gaan kijken bij de vernieuwde boerderij van Marley. Oh ja, en voor de slijgfans. Er is zaterdag weer een nieuwe slijgvideo online gekomen dat ik weer verder ga bouwen aan mijn slijgmanege. Dus kijk even in het i'tje, dan kan je die video kijken. Maar oké, het eerste wat mij opvalt wat nieuw is, is die poort met dat hoefijzer. Er staat ook geen naam op. Je zou verwachten dat hier een naam staat van Marley's boerderij, maar gewoon een hoefijzer. En dan hebben we... het is eigenlijk nog best wel exact hetzelfde. Alles staat nog wel een beetje op dezelfde plek. Maar ik zie dat die stallen hier al vernieuwd zijn. Dit ziet er anders uit. En oh ja, ik ga weer heel veel praten over details. Want kijk hoe leuk dit eruit ziet. Ah, ik word altijd zo blij als Star Stable iets nieuws heeft gemaakt. Hallo Maria. En als Star Stable dan iets nieuws maakt, doen ze dat echt super gedetailleerd. Kijk dit nou, een zak aardappelen. En hier allemaal aardappelen. Dat is waarschijnlijk al een voorbereiding voor die nieuwe race. Want dat heeft dus ook met aardappelen te maken. Oké, ik ben heel erg benieuwd. Het is iets minder groot dan ik dacht. Ik had verwacht dat er nog meer vernieuwd zou zijn. Maar wat ze volgens mij gewoon hebben gedaan is al die huisjes vernieuwd. En dat was het. Dus dan is het maar goed dat ik vorige week niet heb opgenomen. Dat heb ik niet zo heel veel gemist. Oh, deze stallen zien er heel erg mooi uit. En oh, al die paarden. Hé, maar waar stonden die perceerons eerst dan? Die stonden hier toch al wel? Ja, die zijn niet veranderd van plek, maar ze hebben gewoon een veel koelere stal gekregen. En deze Engelse volbloeden, die stonden eigenlijk eerst hier zo, op een rij. Eigenlijk ook echt een hele rare plek. De Star Stable heeft ze veranderd van plek en ze hier zo neergezet. Alleen, welke paarden stonden hier eerst dan? Want er moet hier iets anders hebben gestaan. Maar ik vind deze stallen er heel erg mooi uitzien. Ook weer super gedetailleerd. Kijk daarbovenin, die springbalken. Echt zo leuk. En die lampen hier, worden die lampen donker als het donker is? Of nee, geven de lampen licht? Als het donker is. Ik zeg het verkeerd om. Ja! Star Stable doet het een keertje goed. Ik weet niet of jullie het je nog kunnen herinneren. Maar toen de rij al nieuw was. Toen hadden ze daar ook lampen. Maar dat werd echt super lelijk in het donker. Maar, kijk die kat die verdwijnt. Er zit daar een kat bovenin. Maar zodra het dus donker wordt. Dan denkt die kat. Oké, toedeledokie, ik ga slapen. Kijk. Ah, kiekeboe. Kiekeboe, kiekeboe. Kijk, als het licht is, dan komt die kat tevoorschijn. Ja, op zich zouden ze dat expres hebben gedaan. Op zich vind ik het ook alweer logisch. Want ja, het wordt donker. Dus die kat gaat slapen. Dus eigenlijk vind ik dat heel erg leuk. Maar misschien is het wel gewoon een foutje. Oké, die springbalken dus. Nou, die paarden is niet zoveel aan veranderd. Wat zit hier dan hierachter? Een spinnenweb. Oh, heel erg leuk. En hier een soort touw. Zou dit al een soort van voorbereiding zijn voor onze nieuwe homestable? Het Star Stable misschien binnenkort onze homestables weer gaat veranderen. Nou, dat denk ik eigenlijk niet. Want op zich zijn die homestables nog best wel nieuw voor ons. Dit vind ik ook heel erg leuk. Een katrol heet dat. Volgens mij. En je ziet het heel veel in Amsterdam. Ik weet niet of dat echt een naam heeft. Oh, echt super leuk. Nou, ik vind dit wel mooi gemaakt. Ik moet wel zeggen, ik vind het vrij donker. Het ziet er heel donker uit. Maar dat is ook alweer cool. Want eigenlijk, ja, ik weet niet. Ik vind het ook alweer cool uitzien. Best wel gaaf. Oké, hebben we hier iets nieuws? Ja, de gouden aardappel.
Nou, ik vind het er superleuk uitzien. Dit is niet nieuw, dit winkeltje. Want volgens mij stond dit winkeltje er al. Maar was hij gewoon altijd gesloten. Ik hoop dat ik het goed zeg. Oh, we zien hier een prullenbak. Oh, heel leuk. Oh, echt zo gedetailleerd. Waarom staat hij niet gewoon achter zijn kassa? We kunnen nu gewoon eigenlijk inbreken. En oh, dit zadelrek. Ah, wat ziet het er leuk uit. En dit. Ja, er moest dus wel iets van nieuw tuig en kleding zijn. Oh, dat is dit. Oh, ik zit in de ingewanden van mijn paard. Wacht, dit vind ik niet zo'n leuk gezicht. Hallo, waarom kan ik niet gewoon kijken wat ik koop? Dit is heel onhandig. Oh, maar dit is op zich wel leuke kleding. Waarom kan ik mijn camera niet draaien? Dit is heel vervelend. Nu moet ik zelf draaien. En Maria, die blijft er ook maar bij. Heel gezellig. Oh, maar dit is heel leuk. Oh, dit is helemaal niet zo duur. Ja, Star Stable heeft een keertje iets uitgebracht wat gewoon niet duur is. Yes. Oh, maar dit vind ik heel leuk. Deze trui, wat is het eigenlijk? Het is een trui, een hoodie met een spijkerjasje eroverheen. Een stoere jas. Nice. Oh, maar je hebt ook echt goede punten ervoor. Want je krijgt 8 voor het rijden, 1 voor springen en 4 voor controle. Maar als je een 8 voor rijden hebt van die punten, dan is het goed. Dan is dat het beste wat je kan hebben. En dan hebben we ook deze. Die is in het blauw. Vind ik ook heel leuk. Alleen ik vind het zwart. Die heeft dan een wittere hoodie, lijkt het wel op. Ja, het is ook zo. En dan hebben we ook nog deze. Die vind ik ook wel heel erg leuk. Maar ik weet niet waarbij ik dit zou willen combineren. Ah, die polo's die zijn ook heel erg goedkoop en hebben ook heel veel punten. Ik word een keertje blij. Oh, dit vind ik echt leuk. Oh, deze vind ik ook heel vet, deze zwarte. Heel erg mooi. Een grijze. Oh, deze vind ik ook heel vet. Maar ik weet niet bij welke. Oh, deze vind ik ook super cool. En deze. Oh, ik vind dit hele gave kleding. Zal ik het doen? Hij is net in iets andere kleuren. Eigenlijk moet je dan een net iets ander dekje hebben. Ja, ik heb wel een ander rood dekje, maar ik weet nog niet of ik het ga doen. Misschien volgende week. Want volgende week is er weer een update met Marley. Laat even in de reacties weten of ik zo'n trui moet kopen of een polo. Want ik kan niet kiezen. Maar oké, we zijn aangekomen dus bij de boerderij van Marley. Kan je hier omhoog lopen? Wat ik eigenlijk een beetje stiekem de hoop op had, was dat Star Stable hier van een homestable heeft gemaakt. Of dat je in dat huis kon gaan. Alleen dat kan je niet. Oh, dit kan wel. Ah, mijn konijn. Ineens ging mijn konijn op het dak. Kijk, daar zit hij hoor. Lekker te chillen. Wacht, dat wil ik nog een keer zien. Ja, oké, daar is die. Oké, ik wil hem nog 1 keer op het dak gooien. Kom maar, op het dak. Op het dak. Oh, door het haar. Oh, er groeit allemaal mos op dat dak trouwens. Zagen jullie dat ook? Oh ja, er waren ook hele oplettende kijkers. Want die zeiden, je hebt nog steeds je oude haar. En nu zie ik dat weer en dan denk ik, oh ja, maar ik heb dat heel lang niet doorgehad. Ik heb mijn haar van Star Stable toen veranderd voor een video dat ik mij en Uriah ging namaken op Star Stable. Maar ik ben het helemaal vergeten terug te veranderen en elke keer vergeet ik het gewoon. En nu ben ik aan het opnemen en zie ik het weer. Ik heb mijn haar weer niet veranderd. Maar dank jullie wel jongens dat jullie dat zeiden in de comments, want ik had het echt helemaal niet gezien. Dus jullie zijn echt heel goed. Maar oké, wat zien we hier? Oh, je kan hier op klikken. Wat kan je hiermee doen dan? Staat hier een eetje? Maar er is hier helemaal niks. Ik druk op de E en er gebeurt niks. Hoort hier iemand te staan? Is dat misschien al voor volgende week? Oké. Okay. Zal wel. Wat hebben we hier? Een soort van opslag met dingetjes. Ja, ja. Nou, dat ziet er heel leuk uit. Ik vind dit echt heel leuk uitzien. Kijk nou, die stellingkast. Ik wilde alleen zeggen, de boerderij is niet echt heel erg veranderd of zo. Ze hebben wel nieuwe dingen neergezet. Oh, kijk hier. Oh, dit vind ik wel leuk. Een wandelpad. Want dat miste je wel. Ja, nice. Een wandelpad vanaf die luchtballon daar zo. Die zit daar ergens naar hier. Ja, kijk, daar is die luchtballon. En dan mist hij altijd een looppad naar Marley's boerderij. Die hebben ze dus gemaakt. Daar ben ik heel blij mee. Dat vind ik heel leuk. Alleen, wat ik wilde zeggen is, er is bij de boerderij verder niet heel veel nieuws gekomen. Ze hebben voor mijn gevoel alleen een beetje die gebouwtjes vernieuwd. Dus ik vind het wel een leuke update. Maar voor mijn gevoel heb ik ook niet zo heel veel gemist vorige week. Maar laat even in de reacties weten wat jullie van de vernieuwde boerderij vinden. Oh, hier hebben we een vogeldingetje. Oh, dat vind ik heel erg leuk. Die hebben we een keer eerder gezien, zo'n vogelhuisje. Maar ik weet alleen niet waar. Oh, superleuk! Nationale vogeltelling. Woehoe! Nu kan Marley er ook aan meedoen. Oké, maar wat eigenlijk dus de update van vandaag was, is deze race. Dus laten we die even uittesten. En dan ga ik jullie daarna meer vertellen over de nieuwe ponies die over 2 weken uit gaan komen. Hoe is het zo? Ben je hier voor een barrel race? Ik zit alleen een beetje in een lastig pakket. Ik heb meestal wel tijd, maar vandaag heb ik het hartstikke druk. Nou, op de dag van de update, vriend, dat is niet zo handig. Praat met Marley. Kijk, vandaag is het 15 jaar geleden dat mijn lieve vader overleed. Ah, dat vind ik zielig. Hij heette Ronnie Bob Summers en hij was de beste boer hier op Jorvik. Ik heb nooit iemand gezien die zo snel grond kon omploegen. Heb je hem ooit ontmoet? Vast wel, want je kon niet om hem heen. Volgens mij heb ik die vet nooit gezien. Die vader van hem was dus een aardappelboer of zo. En nou moeten we over zijn hindernissen heen springen. Ik heb eigenlijk niet gelezen. Maar eigenlijk maakt het ook niet zoveel uit. Hé, praat met Rami op het plein van Aydin in Jorvikstad. Waarom moeten we ineens daarheen? Waarom? Oh, ik snap het.
Oh, oepsie. Oh, kijk hier. Zij staat aan die tafel. Ik kon op haar klikken met een eetje, weet je wel. Dat was net. Maar we konden nergens op klikken. Maar blijkbaar stond zij daar. Alleen, ik snap al. Dit is niet de missie van de race. Maar dit is de missie van de boerderij van vorige week. Maar die heb ik dus nog niet gedaan. Want ik heb die hele boerderij zie ik vandaag pas voor het eerst. Dus ik denk dat we die race missies pas kunnen doen. Ja, als we... deze missies af hebben gemaakt. En dan moet ik nu dus helemaal naar dat Jorvik... hoe heet het ook weer? Dat Jorvikstad. Oh, nou, dan ga ik even die missies doen. En mocht het nou heel speciaal zijn, dan zal ik even wat leuks erover vertellen. En anders dan skip ik die missies gewoon en dat we in één keer naar die race gaan. Want ik denk eigenlijk dat die missies niet zo heel veel voorstellen. Maar we gaan het maar gewoon proberen. Oh nee, is de bus helemaal daar? Poep, sorry. Dan bel ik wel gewoon even de thuisstal. Want kijk, mijn bushalte zit gewoon naast mijn thuisstal. Dus dan doe ik dat wel. Dan hoef ik niet het hele stuk te lopen. Oh, dit is echt de Jorvikstad. Ardiensplaats. Daar ben ik al zo lang niet meer geweest. Het is wel een heel mooi gebied. Alleen er gebeurt gewoon niet zoveel. Ja, het heeft niet zoveel zin om hier te komen. Oh, kijk. Huh? Hij heeft een papegaai. Wat grappig. Het portret van die ene boer. Dat heb ik al dagen geleden opgestuurd. Oh, dus we zijn op zoek naar een portret van de boer. Van Marley. Of van die man die nou dus dood is. Oh, we moeten nou naar het winkelcentrum. Oké, dan gaan we weer verder. Met de missie die ik eigenlijk vorige week al moest doen. Maar toen kon ik niet. Ah, dankjewel Maria. Ik was helemaal naar de bovenste verdieping gelopen. En toen zei ze, je moet in het café zijn. En toen dacht ik, oh. Tadaa, hier is die. Dus ik heb hem gevonden. Ik weet echt niet wat we moeten doen. Volgens mij moeten we het schilderij zoeken. Ah, Maria is echt mijn held. Mijn heldin. Kijk, ze wijst iedereen aan waar ik heen moet. Woe! Wat handig. Wat handig dat ik de update niet heb opgenomen. Want ik kan gewoon letterlijk haar volgen. En dan weet ik waar ik heen moet. Oké, nou moet ik iets zoeken. Naar het schilderij. We zijn nog steeds op zoek naar dat ene schilderij. Inhoud, geheim, ontvanger. Oké, dus dat is niet het pakket wat we moeten hebben. Ik denk dat het echt deze laatste is of zo. Woe! Wacht, wat zijn die nou? Je pakje is bezorgd bij het postkantoor Zilverkleed Dorp. Ene Dirk heeft het in ontvangst genomen. Als je hem vindt, vind je misschien ook je pakje. Veel succes. Ik snap het niet meer. Wat een rare missie is dit. Ik dacht dat we dat schilderij gingen zoeken en dat het daarin zat. En ineens is het afgeleverd bij Zilverkleed Dorp. Mijn schilderijpakje. Nou, heel raar. Ik hoop dat we daarna dan dus de race kunnen doen. Want dit schiet niet op. Oh, Dirk is daar. Huh? Maar Dirk heeft geen postkantoor meer. Dirk die zit niet meer achter een bureau. Dirk die staat hier nou gewoon. Arme Dirk. Die moet de hele dag maar staan. Oh, we hebben het schilderij ineens. Pff. Het zweeft ook echt boven de kont van mijn paard. Maar jee, we hebben bijna de schilderijmissie afgerond. Ik vond het wel een rare missie. Maar ik vond het wel leuk dat we weer eens naar het Jorvikstad gingen en zo. Dat we daar eens een keer een missie hadden. Want er gebeurt echt nooit wat. Ja, kijk eens oma Marley. Nu hoop ik niet dat er een klokje bij zijn hoofd komt te staan. Dat we de missie niet kunnen doen. Oké, go, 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 go. Yes, ga naar de broers en zus voor de herdenking. Nee, daar heb ik eigenlijk geen zin in. Kom, kom, kom. Dat wil ik niet. Ik wil die race doen. Oh, dat is zijn vader. Oh, kijk die aardappel die er ook uitsteekt. Ah, oh, hij zal vast wel heel erg missen. Dat vind ik wel zielig. Kap nou met iedereen te vertellen dat ik dood ben. Wat? Oh, kijk nou, zijn hele familie. En ze hebben allemaal dezelfde grappies. Oh, wat raar. Maar gaat zijn geest ineens praten? Nou ja, ik denk, ach wat zielig, hij is dood, maar zijn geest die praat. Oh, luister naar Marley. Oh, ik krijg wat gratis. Ah, even over jullie vader. Ik moet jullie wat vertellen. Het klopt dat jullie vader niet dood is. Plot twist! Oh, hij is not dead. Hij is niet dood. Kijk, dat probeerde ik jullie te vertellen. Ja, maar wat denk je? Dat je serieus wordt genomen met een pan in je hand. Wat? Nu snap ik er niets meer van. Nou ja, hij, maar de oude Ronnie... Bob leeft en is gezond. Ik weet zeker dat hij blij is met het schilderij. Wat is het voor rare missie? Toen bedenk aan het huis Anubis, dat ze ook ineens wel maar levend waren. Jongens, kan iemand me uitleggen wat hier is gebeurd? Waarom is die vent eerst dood en dan toch uiteindelijk weer niet? En zijn ze allemaal weer blij? Nou ja... Oh, ze zijn allemaal ook gewoon weer weg. En waar is het schilderij dan? En waar is Carly en Marley? Marley staat hier nog wel. Iemand zegt, ik wil even wat zeggen. Kan je groep accepteren, Zoe? En dan zegt zij, gaat het toch niet doen. Haha, kijk, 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 kijk. Ha, ik heb het gewoon gedaan. Oké, hoppatee, Marley. Groenten, groenten en nog eens groenten. Sla uien aan aardappelen. Hallo, Zoe. Hoe heb jij je aardappelen het liefst? Gekookt, gebakken of in een stamppot? Als friet en als chips. Haha, dat vind ik het lekkerste. Maar oké, dit is de race. Doe mee aan de nieuwe wedstrijd van Marley. Yes, oké, we kunnen eindelijk beginnen. De nieuwe race. Woe, daar gaan we. Ik doe deze eventjes dicht. Oké, go, go, go. Hop. Oh, dit vind ik heel leuk. Deze hindernissen zien er echt heel erg leuk uit.
Ja, en dan gaan we nou over deze. Oh, dan moeten we die kant. Oh, dit is heel leuk. Dit is een keer een wat andere race dan Hummer. Deze hindernissen die staan toch altijd al in die bak? Nee, ze zijn wel anders. Oh, dit is echt leuk. Oh, hier nog een leuk feitje over deze race. Deze race die blijft staan bij Marley. Dus dat is wel leuk. Dan hebben we nu 3 races op zijn boerderij. Dus dan kan je heel veel XP natuurlijk gaan verzamelen. Oh. Oh, oh, het gaat er nog af ook. Oh, dat vind ik wel leuk. Oh, nee. Ik vind het niet zo leuk dat ik alles sloop. Maar je krijgt geen strafpunten. Je hebt bij de boerderij van Starshine, hoeveel heet dat? Als je dan een balkje aanraakt of iets, gaat de tijd op van je punten. Of er gaat de punten af of er komt de tijd bij. Dan krijg je natuurlijk strafpunten. Maar hier kan je gewoon volgens mij alles omver rammen. Oh, die bakjes kan je niet omver rammen. Oké, dan moeten we hierheen. Oh, kijk hier, een afsnijroute. Nice. Oké, en dan gaan we nou naar deze. Ik vind het wel een apart race, maar ik vind het wel leuk. Oh, dat was het al. 57 seconden. Ik vind dat dan best wel snel. Wow, en het is ook wel leuk, want nu krijgt mijn paard gelijk nog wat XP erbij. Ja, als je deze race nog een keer doet, dan krijg ik 200 XP. Ik deed de race net en toen kreeg ik 150 XP. En nu krijg ik er dus 200. Dus dat is wel leuk, dat is best wel veel. Meestal doet Star Stable helemaal niet zo vaak van die races waar je heel veel XP bij krijgt. Dus dat is wel mooi, want dan heb je nou op deze plek, ja, dat zei ik net ook al, 3 races waar je punten kan verdienen. XP. Huh? Zag jullie mijn beeld? Het draaide ineens helemaal rond. Ik deed niks, ik was gewoon serieus aan het rijden. En ineens ging die prrr. Oh ja, moet ik wel blijven opletten. De 59 seconden, ik was nou langer bezig, maar ik was natuurlijk afgeleid. Oh, dan was ik net echt wel snel. Laat even in de reacties weten welke tijd jij hebt gehad voor deze race. Ah, het is het schilderij van de man die dood was en nou toch ineens niet dood is. Het is, oh, kan je hem kopen? Oh nee, dat is die Percheron. Kijk, er komt zo'n geldicoontje, dus het lijkt net alsof je dat schilderij kan kopen van die vent. Maar dat kan niet. Ik vind het al heel grappig dat het schilderij daar staat. Maar we zouden bijna nog een heel belangrijk ding vergeten. En dat is namelijk de nieuwe ponies. Ja, want ik zal verklappen. Over 2 weken komen er nieuwe ponies uit op Star Stable. Namelijk op 16 februari, woensdag 16 februari. En ik ga nou een foto in beeld laten komen. Tadaa! Dit is een van die nieuwe Welsh ponies die uit gaat komen. En ze komen bij de Zuiderhoefboerderij. Er zijn nu natuurlijk al ponies op de Zuiderhoefboerderij. Maar er komen dus weer nieuwe. Ze gaan ze vervangen, vernieuwen. Net zoals ze ook met de Appaloosas hebben gedaan. Maar ja, dit is een van die nieuwe Welsh ponies. Een zwarte. En deze kost 800 starcoins. Dat vind ik best wel veel voor een pony. Maar ik hoop eigenlijk dat ze dan ook wel weer iets speciaals kunnen doen. Ik hoop stiekem dat deze nieuwe Welsh ponies kunnen liggen. Dat lijkt me echt super schattig. Ze komen dus te koop op de boerderij van Zuiderhoef. En je moet minimaal bevriend zijn, volgens mij, qua reputatie, voordat je die ponies zeg maar kan kopen. En de oude Welsh ponies, die staan dus nog steeds op de Zuiderhoefboerderij. En die zijn nu in prijs verlaagd. Die kosten nu 390 starcoins. Dus stel je hebt niet zoveel geld, dan kan je een hele goedkope pony nu kopen, een nieuwe Welsh pony. Maar ja, weet wel dat over 2 weken nieuwe Welsh ponies uitkomen. Dus ja, dit is een van de foto's die Star Stable heeft gepubliceerd. En ik vind het echt wel heel cool en ik ben super benieuwd. En ik kan nu al niet wachten. Ik vind het aan de andere kant ook alweer een beetje jammer dat het al zo snel komt. Want ik heb nog maar net dit paard, de Sparkle, en er komen alweer nieuwe. Het is best wel snel achter elkaar. Maar ja, ik ga er sowieso eentje kopen natuurlijk, want dat is leuk. Maar goed, ik denk dat ik dan alles van deze update wel heb laten zien. Ik vond het super leuk dat ik de boerderij van Marley ook vandaag nog aan jullie kon laten zien. En vond je dit nou ook een hele leuke video? Doe dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn YouTube kanaal. Want ik maak nog veel meer Star Stable video's. Dus druk op de rode abonneerknop. Dat is helemaal gratis en dan blijf je op de hoogte van de nieuwste video's. En dan wil ik jullie nu echt super erg bedanken voor het kijken. En hopelijk zie ik jullie weer terug in de volgende video. Doei doei!